Een hele goede middag op deze woensdag. Het is 8 april. Leuk dat je meekijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik ben klaargemaakt. Het is al wat later. Ik heb net even het gesprek gehad met degene die normaal altijd bij mij komt. Om even wat dingen door te spreken. Hoe het is en hoe het ervaren allemaal. En even wat dingen besproken. Dus doen we vanmorgen weer even over contacten. Daarnaast heb ik... ook te horen gekregen dat we vanavond gaan boodschappen doen in plaats van morgen. Dus dat gaat nu vanavond gebeuren. Dus moet ik even wat vroeger eten, want mijn vader is hier dan om 6:30 en dan ga ik even boodschappen doen. Gisteravond heb ik gekeken naar Cash or Trash en ik heb het programma van Brit teruggekeken. Was wel leuk en ik heb gewoon Rex gekeken en Gossip Girl. Dus dat was eigenlijk een beetje de standaard dingetjes die ik heb gedaan. Ja, vandaag eigenlijk niet heel bijzonder. Ik ga zo even de woonkamer doen. Ga ik zo gewoon aan beginnen. Ja, wie weet nog wat bullet journalen. Maar ik weet niet of ik daar nu naartoe kom, omdat het al wat later is. Dus dat eigenlijk. Ik had het gisteravond super warm. Echt, ik kreeg het maar niet koel. Ik had het in bed ook heel warm. Ik snap het niet, want zo warm was het helemaal niet. Maar ik had gewoon heel erg last van warmte. Verder heb ik eigenlijk ook niet zo heel veel te melden. Gisteravond persconferentie was niet heel erg bijzonder, vond ik zelf. Het was eigenlijk een beetje wat we allemaal al wel wisten. Het was ook vooral natuurlijk een beetje bedoeld omtrent Pasen, dat mensen toch binnen moesten blijven. En ook wel omtrent de wielrenners en de motorclubs, dat die toch wat meer afstand moesten houden. Ik heb even tijgertjes ogen schoongemaakt. En dit soort troep komt er dus uit. Ik heb het hier nog liggen. Maar ze heeft dus echt last van, kijk, dit soort dingetjes. Dus echt een beetje slijmpjes. En hier zit wat troep. Dus dat hou ik nu gewoon netjes vol. En dat blijf ik doen. Ik ga jullie er nu gewoon even bij zitten met schoonmaken. Ik ga een muziekje aan doen. En dan ga ik gewoon even aan de schoonmaak. Verder heb ik ook niet heel veel te melden voor nu. Dus dat is eigenlijk voor nu eventjes de planning. Dus dat ga ik maar even doen. Zo, planning is toch even veranderd. Ik ga zo meteen al boodschappen doen. Ze zijn al onderweg naar mij. Ik heb nu lekker mijn huis af, dus ik ga niet bullet journalen. Mijn vlog is trouwens ook al af, dus daar hoef ik ook niet aan te werken. Maar omdat ik eigenlijk even naar de Kruidvat moest en die sluit natuurlijk om 6:00. En anders zouden ze 6:30 zijn, dus nu gaan we zo meteen al. Nou ja, is ook wel lekker. Dan heb ik het op tijd binnen en heb ik vanavond de avond voor mezelf. Dus dat is verder prima. Ik was even heden aan het doen. Ik moet even mijn telefoon... een doekje overheen halen, want daar heb ik ze ook maar overheen laten knoeien. Gewoon over de bovenkant hoor. Dus ik heb het al wel schoongemaakt, maar het is nu een beetje vieze vlek. Dus dat wil ik gewoon even met een doekje. Dus dat, ik ga nu eigenlijk even gewoon relaxen. Verder niet zo heel veel doen, want het is nu toch wacht. Ik ga wel even, heb ik nog schoenen? Ja, ik heb nog wel laarzen staan, doe ik die wel aan. Want mijn andere schoenen staan boven. Ik heb geen zin om weer te lopen. Dus dat. En dan ga ik gewoon even wachten. Dan zie ik jullie wel even als ik terug ben van boodschappen doen. Dat is nu eigenlijk eventjes de planning. Zijn jullie weer even op de hoogte?
Zo, het is alweer een tijdje later. Zoals je kan zien ben ik niet meer de persoon die ik vanmiddag was. Ik ben weer Koos make-uploos. Ik heb al gedoucht en ik zit lekker in mijn chillkleding. Ik heb een vest aan en mijn broek van Frozen. Kijk, Olaf shinen. Nee, het zit gewoon lekker. Altijd naar douchen trek ik makkelijke kleding aan. En ik heb nu even mijn laatste eten in de airfryer zitten. Dus ja, de boodschap is gereden. Ik zal even laten zien wat ik heb gehaald. Gisteren, of ik las eigenlijk nog zo'n zielig verhaal. Het was over een olifant. Die was ook pas 3 en die was overleden in het dierenpark Amersfoort. Die olifant die was door zijn poten heen gezakt. Maar de verzorgers konden niet bij die olifant komen. Omdat olifanten natuurlijk kuddedieren zijn. En ja, ze eigenlijk niet direct hulp konden verlenen. Omdat iedereen gelijk omheen staat. Opa olifant was ook aanwezig. Dus ja, het was gewoon te gevaarlijk voor die verzorgers om dat te doen. Dus dat hadden ze niet gedaan. Dat kon dus niet. Het was wel super zielig, maar die was dus overleden. Dus dat vond ik wel een heel zielig verhaal. Dus ja, dat vond ik wel even aangrijpend. Boodschapjes. Ik heb hier een doos. Ik heb nog wat in de tas. Ik heb weer frietsaus gehaald. Ik zal het gelijk even neerzetten. Ik kan het straks wel naar boven, denk ik. Chocomel. Ik heb ook wel dingen die in de vriezer moeten. Snijboontjes voor morgen. Boontjes voor vrijdag. Ik ga even gourmetten zondag in mijn eentje. Dus ik heb even wat vlees gehaald. Een varkensnitzel, die snij ik dan in stukjes. Ik heb nog een varkenshaas medebouillonnetjes gehaald. Ik had ook nog wat in de vriezer. 2 pakjes met slaafvinken heb ik gehaald. Weer even de bakboter. Ik heb nog kuikentjes met melkchocolade. Die zagen er wel lekker uit. Ik vond het vroeger altijd wel lekker. Hamburgertjes. Frikandellen. Ik had ook nog eens afgetapt. Die ligt er in de vriezer. Aardappelschijfjes. Ik heb deze nog gehaald. Een culinaire varkenshaas. Die ga ik in de vriezer doen. Want die ga ik niet eten. Maar die zit al in een soort van plastic. Dus die kan gewoon in de vriezer in. En ik heb hier nog kattenvoer staan. Zal ik even naar de tas lopen. Ik heb ook nog wat spullen in zitten. Oh, een closetrolletje. Ik had de, hoe heet het eruit? Ik had mijn oud papier weggebracht. Die is er dus uitgevallen. Dat doe ik altijd in de boodschappentas. Dan los ik het gelijk. Oh, ik kan het er even uithalen. Het is niet heel veel. Dan kan ik het gelijk zo even een beetje opruimen. Wat een gedoe. Ik heb hier ook niet het mooiste licht. Maar het was nu wel lekker dat ik zeg maar nu al wat vroeger kom. Want nu kan ik straks gewoon lekker ook een koffie. En dan heb ik vanavond ga ik dan de power even bij. Zo, we zijn er bijna jongens. Dus even makkelijker. Trouwens, nog wel een beetje een duur aankoopje gedaan. Maar goed, dat is echt niet anders. Even kijken, voor alles. Dit nog. En dit. Bij de Aldi heb ik nog even spekjes gehaald. Weer 2 doosjes, die zijn daar het goedkoopste. Ik heb nog gourmet zwarmen, koffiecupjes, radler. Lekker citroen. Mini speklapjes. En nou, dit was dus de duurkoop. Want die was dus bij Lidl veel goedkoper. Het scheelde 36 cent. Ik heb nog een grote schnitzel gehaald. En als laatste nog een pizza bodem. Dus dat waren de boodschappen weer voor deze week. Ik ga zo even wat opruimen. Ga ik even mijn laatste eten op eten. En dan ga ik straks even afwassen. Goede tijden kijken. Vanavond kijk ik Frans Bauer. En daarna kijk ik Steenrijkstraat Arm. En je hebt Hart in Actie, ga ik even opnemen. En ik kijk vanavond gewoon naar Rex en naar Gossip Girl. Dus ik moet nog een artikel schrijven. Ik moet nog even een vlog inplannen voor morgen, thumbnail maken. Dus dat wordt eigenlijk mijn avond niet heel bijzonder. Ik ga jullie dan in ieder geval morgen weer zien. Want ik ga nu toch niks meer doen. Een hele goede middag op deze donderdag. Het is 9 april. Ik ben klaargemaakt en ik was net even naar de brievenbus geweest, want mijn moeder die had ook nog wat opgestuurd vorige week al, maar dat is nog steeds niet aangekomen. Dus ik weet niet zo goed hoe dat nu zit. Dus dat is een beetje jammer. Want Nathalie had het al wel gekregen, maar ik heb het dus nog steeds niet.
Daarnaast wil ik straks eigenlijk alvast de video opnemen voor zaterdag. Want het kan vandaag of morgen. En ik dacht, nou, waarom doe ik het niet gewoon vandaag? Ga ik daarna nog even knutselen. Of morgen ga ik even wat andere dingen doen. En even de boodschappen naar boven brengen. Dus dat is eigenlijk voor nu even de planning. En even stofzuigen zoals elke dag. Gisteravond heb ik weer gekeken naar Goed voor Elkaar. Dat is het programma met Frans Bauer. Waarin ze dus elke week twee mensen gaan bedanken die dus iets heel belangrijks voor die bepaalde mensen hebben gedaan. Hij was eerst in een soort van sportschooltje. Waar mensen konden sporten die bijvoorbeeld minder te besteden hadden. Maar ook gewoon wat problemen hadden. Ja, het was eigenlijk voor mensen met wat, ja, die het wat minder hadden. En daar wilden ze een... Nee, muis, doe maar niet. Daar wilden ze een bokstrainer bedanken. Omdat hij heel veel voor die mevrouw had betekend. En die bokstrainer die had zelf ook best wel veel meegemaakt in zijn leven. Had heel veel gebokst ook. Had ook allemaal van die prijzen staan. En vooral in het buitenland had hij gebokst. Maar die gingen ze dus bedanken. En daarna was hij in een brandwondcentrum. Vond ik ook wel heel heftig. Want we kennen allemaal het fenomeen brandwonden wel. En... we hebben ons vast allemaal wel eens een keertje ergens aan verbrand. Ik heb me bijvoorbeeld als kind verbrand aan de kachel thuis. Maar dat was gewoon... ja, als kind zijn was het even heel heftig omdat het gigantisch zeer deed. Maar je ziet er nu eigenlijk helemaal niks meer van. Na jaren zie je er eigenlijk niks meer van. Maar dat soort mensen hebben natuurlijk echt brandwonden die je voor je leven lang zult blijven zien. Dit was een jongetje die wilde de verpleegster bedanken daar. Dat jongetje heeft als kind zijn de hete thee over zich heen gekregen. Wist hij gelukkig zelf niks meer van. Maar hij zag natuurlijk wel die brandwonden. Hij had het hier zo op zijn arm zitten. En dat liep dan zeg maar door naar de bovenkant van zijn lichaam. Maar die mevrouw die begeleidde zowel volwassenen als kinderen. En ze wilde vooral die kinderen ook wat assertiever maken. Omdat kinderen natuurlijk, ja, hebben. Je hebt veel te maken met pesten. Als je al een beetje anders bent dan... normaal, zeg maar. Ja, wat is normaal, denk ik dan. Maar goed, zo is de maatschappij een beetje. Dat je gewoon, ja, dat het gewoon heel hard... dat kinderen zijn gewoon heel hard tegen elkaar. Volwassenen ook wel hard trouwens. Die kunnen ook heel hard zijn. Maar kinderen die zijn tegenwoordig echt wel een stuk harder. Dus ze probeerden die kinderen ook wat assertiever te maken. En echt helemaal te begeleiden. Dat ze bijvoorbeeld weer durfden te gaan zwemmen. En... ja, dat ze hun leven weer gewoon konden leven, ondanks dat ze dus die brandwonden hebben. Dus dat was wel heel mooi. En ze had dus contact met ze tijdens de, ja, genezing. Genezing vind ik een beetje een raar woord, omdat het natuurlijk, ja, het geneest wel, maar je zult het altijd blijven zien. Dus dat ze... en dus ze begeleiden ze tijdens het traject, maar ook verder na. Dus daarvoor wilden ze die mevrouw bedanken. Dus dat was wel heel mooi. Daarna heb ik Steenrijkstraat Arm gezien. Ik vind het altijd wel een heel mooi programma. Maar ik heb toch altijd wel wat vraagtekens. Nu gingen een moeder en een zoon die gingen ruilen met een gezin van vier. En dat was dus eigenlijk zo dat arme gezin... ja, ik doe even de kleed iets omhoog. Omdat het beeld even wat raar is. Omdat ik anders mijn hele broek eronder heb zitten om de haren. Dat arme gezin dat woonde samen met vader, moeder, dochter en oma. Ze woonden bij oma in. Omdat ze eigenlijk allebei, beide het financieel niet breed hadden. En nu konden ze de kosten splitsen. Die vader was afgekeurd, want die had reuma. Vond ik ook wel bijzonder. Wat ben je aan het doen, muis? Die moeder was 58 en die vader was 54. Dus eigenlijk dat die moeder en vader scheelden niet zo heel veel, zeg maar. Die moeder die werkte part-time. Zij maakte in de avonduurtjes maakte ze schoon. En overdag wilde ze heel erg bij haar dochter zijn. Maar eigenlijk konden ze veel meer geld verdienen als zij gewoon overdag ook zou gaan werken. Want zij mankeerde verder niks, zeg maar. Maar ja, ze wilde bij die dochter zijn. Terwijl je eigenlijk gewoon die vader is thuis. Dus die kan gewoon bij het meisje blijven, bij de dochter blijven. Waardoor je gewoon, ja, veel meer geld kan genereren. Ook niet echt een hele fijne situatie lijkt me dat, hoor, bij je moeder in zitten. Ik bedoel, ja, als het echt niet anders kan, dan is het niet anders. Maar het lijkt me niet dat je daar nou echt heel erg gelukkig van wordt. Althans, dat is mijn mening. Maar wat mij ook altijd opvalt, is dat die mensen dan ook altijd heel erg onverzorgd zijn. En ik denk wel, ondanks dat je weinig geld hebt, dat je misschien toch wel verzorgd eruit kan zien. En
Ja, weet je, die vader ook liep maar in zijn trainingsbroek. En dan denk ik van ja, weet je, ik vind het ook heerlijk om in een joggingsbroek te lopen 's avonds na het douchen. Maar overdag ga ik niet in mijn joggingsbroek lopen. Ik ga er al helemaal de deur niet mee uit. Maar goed, dat is mijn mening. Maar dat rijke gezin, dat was ook wel een beetje. Die deden iets in kinderkleren. Of, vooral bedrukken dus, zeg maar. Dan hadden ze rompetjes met allerlei teksten. Ja, hartstikke leuk. Maar ze hadden wel overal een beetje een mening over. En die Sony was ook niet heel erg. Ja, het was een beetje arrogant. En Social Media ging ook alweer los. Maar wat ik de grootste vraag bij mij heerst is. Ik weet natuurlijk niet wat voor regels erbij opgelegd worden. Hè? Bij zo'n programma moet je. Als ze gaan winkelen, gaan ze altijd naar best wel dure winkels, vind ik. Ik weet niet of dat een regel is van het programma of dat ze daar zelf mogen kiezen. Alleen ik zou denken. En eerst zei ik altijd: ga naar de Primark. Alleen ik denk als je in een situatie bent dat je misschien maar één keer in de 2 jaar kleding kan kopen, is Primark niet het beste idee. Omdat de kleding van Primark is over het algemeen vrij goedkoop. Ik moet zeggen dat ik hem de laatste jaren ook wel wat duurder vind geworden als ik hem vergelijk met een paar jaar terug. Maar goed, dat terzijde. De kleding van Primark is natuurlijk. Je hebt wel snel dat het slijt. Er komen wel sneller gaatjes in. Dus het is niet de kwalitatieve. Beste kleding die er is. Maar dan zou ik denken, je kunt bijvoorbeeld zoals voor dat dochtertje, ga naar een H&M of zo, weet je wel. Dan kun je voor dat bedrag wat je bijvoorbeeld nu voor één pakje, stel je voor je koopt nu, ze kopen nu vaak één pakje, of vorige week was het één trui, die kostte al 80 euro. Voor die 80 euro kun je misschien wel 2 setjes kleding kopen bij een H&M. Kijk, voor die oma snapte ik wel dat je niet naar een H&M toe gaat, hè? Want ja, H&M is nou niet echt heel geschikt voor. Ja, ik vind oudere mensen, dat vind ik een beetje lullig, want 58 is nog helemaal niet oud. Ik weet niet of iemand van die leeftijd bij een H&M kleding kan kopen. Of dat je daar slaagt, want het is over het algemeen wel meer gericht op jongeren. Dan denk ik van ja, dan zijn er toch ook wel andere kledingwinkels. Maar dan merk je ook wel gelijk het budget wat hun daar konden besteden, werd dan wel verhoogd. Dus ik denk eigenlijk dat het opgelegd is dat ze daar moesten gaan winkelen. Ja, en bijvoorbeeld die vader die had geen jas, geen winterjas. En die liep ze in de dierentuin. Hij had het super koud. En ging dus een jas kopen, die was eigenlijk 300 euro. Ja, hij zat te twijfelen. Nou, en als ik hem nu eenmaal aanbied voor de helft. Nou, toen wilde hij hem gelijk hebben. Dus was die jas nog 150 euro. Nou, vind ik nog belachelijk veel geld voor een jas hoor, eerlijk waar. Zou ik er niet voor uitgeven, in ieder geval. Maar goed, dat was dat. Het was wel heel lief dat rijke gezin. Die heeft nog wel geld ingezameld door wat van hun kleding te verkopen. En mensen hadden allemaal donaties gedaan. Zodat ze naar Spanje konden. Want de biologische vader van die moeder woonde in Spanje, zeg maar. Dus dat was wel mooi. Daar komt een videootje binnen. Dan kijk ik straks wel. Dus dat. Daarna heb ik Gossip Girl gekeken. Vind ik ook echt steeds leuker worden. Gossip Girl, ik weet niet, als je het niet kent, het gaat eigenlijk een beetje over de rijke mensen in Manhattan. Ze hebben allemaal zijn ze hartstikke rijk en hebben hele rijke ouders, zitten ze op een privéschool. En is er ook één gezin die heeft het dus niet zo breed, die is niet van het rijke. Die kinderen zitten wel op die school en hun wonen gewoon in een loft en nou ja, allemaal dikke prima. Zijn ook vrij gewoon, maar eigenlijk bij Gossip Girl draait het om. Dat Gossip Girl is eigenlijk een soort roddelrubriek. En mensen kunnen van alles insturen. Maar het wordt ook niet gecontroleerd. Dus het wordt gewoon klakkeloos op die rubriek geplaatst. En dan voilà, de hele roddels beginnen weer. Dus dat is eigenlijk een beetje ja, wat Gossip Girl is. En ik moet zeggen, dat ene meisje komt wel van een hele rijke familie. Maar die vind ik echt wel heel normaal. Serena van der Woodsen, zoals ze het in Gossip Girl zeggen. Die is een tijdje weg geweest. Die komt in de eerste aflevering, komt ze weer terug. Nou, eerst een heleboel van, oh, heb je Serena al gezien? En nou, heel gedoe. En uiteindelijk wordt ze gewoon weer opgenomen in een groep. Dat is allemaal tops. Maar ik vind het steeds leuker worden. Ik kan er wel van genieten. En daarna heb ik rechts gekeken. Goed, ik ga nu eventjes hier stofzuigen en dan ga ik eventjes de spullen klaarzetten of om de video op te nemen. Want dan is dat in ieder geval gebeurd. En dan ga ik daarna eventjes de boodschappen naar boven brengen en even bullet journalen. Daar ga ik jullie wel bij zetten, maar ik ga nu eerst zo eventjes filmen. Zo, video staat er al op. Dat ging soepeltjes. Ik ga het ook gelijk even opruimen en dan ga ik even wat drinken en dan ga ik zo even bullet journalen. Ik ga even alle camera-spullen opruimen en dan gaan we dat maar even doen. Het is eigenlijk nog vroeg, het ging echt soepel. Daar ben ik wel echt blij om. Het is ook wel eens een keertje fijn als het een keer soepel loopt.
Zo, ik heb weer even opgeruimd. Ik had alleen geen muziek erbij. Dat was een beetje saai. Dat was best wel stil. Normaal zet ik altijd mijn muziek erbij aan, maar dat was er niet. Ik heb dus die nieuwe kwastjes gebruikt die ik in de Action Shop blog heb laten zien. En ik moet zeggen, ik ben eigenlijk verrassend enthousiast. Ik had niet verwacht dat het zo goed zou werken met waterverf, omdat het eigenlijk meer voor acrylverf was. Maar ik vond het eigenlijk prima gaan. Ik was echt wel verrast. Dit is dan het resultaat, zeg maar. Ik kan er best mooi mee werken. Hij neemt de kleuren ook heel mooi op, vind ik. Vooral dat goud vind ik heel mooi. Dat rood vind ik ook heel mooi. Die geel is gewoon niet zo'n hele goede verf, maar ging echt goed. En die zwart ging ook wel goed. Alleen deze verf is niet zo heel erg mooi. Maar ja, ik ben eigenlijk wel verrast van die kwastjes. Dus daar ben ik heel enthousiast over. Ja, ik ga nu eigenlijk niks meer doen. Even de iPad op de oplader gooien. Zou nog even relaxen. Ja, vanavond. Je hebt wel de Passion. Ik weet niet of ik ga kijken. De verteller is wel Johnny de Mos. Ik weet niet hoe ze dit precies gaan doen. Met beelden van Passions van eerdere jaren sowieso. Ja, het is even afwachten hoe dat wordt. Het is hier binnen ook zo warm. Het is alweer 21,5 graden. Nu het zo zonnig is, loopt de temperatuur hier alweer heel snel op. Eigenlijk niet fijn. Elke keer zit ik s'avonds ook en dan denk ik, oh, ik heb het zo warm en vervelend. Je hebt sowieso ook gestalkt en meester Frank Visser en de tv-kantine. Dus ik ga sowieso dingen opnemen morgenavond. Ja, morgenavond heb je om 10 uur wel een heel leuk programma, maar dat zal ik morgen wel vertellen. Dan kan ik morgen even wat programma's gaan kijken, want voor de rest is er eigenlijk niet zo heel erg veel wat ik... Ja, morgen is de tv een beetje saai. Ik hoop dat de video ook goed gelukt is. Moet ik ook nog even nakijken. Ik hoop het zo. Ik zei al bij de Action Shop blog, hij was niet helemaal scherp. Dus ik moet even kijken hoe ik dat weer helemaal goed ga krijgen. Ik voel in ieder geval weer een lichte hoofdpijn opkomen. Daar had ik gisteren al last van. En toen heb ik een aspirine genomen, maar ik voel het nu weer een beetje. Ik kijk sowieso op Gossip Girl en naar oogappels vanavond. Straks douchen, lekker koken. En ja, voor de rest, ik moet nog even wat foto's bewerken, maar ik weet dus nog niet precies wat ik vanavond kijk, maar dat horen jullie dan morgen. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien, want ik ga nu verder niks meer doen. Wat misschien nog wel eventjes leuk is om te laten zien, is dat de hond af is, die ik dus aan het maken was met dat spelletje. Die heb ik nu afgekregen. Kan ik dat nog wel even laten zien. Even laden, ik ben nu met een tijger bezig. Duurt te lang. Dan moet je kijken ook hoe... Oh, kijk. Gaan we. Hoe vies alles wordt. Die... Zijn er een paar aan het klieren. Ik geloof niet dat hij er heel veel zin in heeft om te laden. Anders laat ik jullie het morgen even zien. Want dit duurt al heel erg lang. Ik weet niet wat er aan de hand is. Misschien moet hij geüpdate worden. Moet ik even naar kijken. Maar laat ik jullie morgen wel even zien hoe de hond is geworden. En waar ik nu mee bezig ben. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien. Een hele goede middag op deze vrijdag. Het is 10 april. Ik heb mijn telefoon op de slaapkamer liggen. Die wil ik wel even hebben. Ik heb trouwens eventjes het leuke dingetje neergezet van mijn moeder van Paas. Ik heb hem gewoon even hier neergezet. Want omdat het dat ik anders bang ben dat de katten er misschien wat mee gaan doen. Mijn telefoon ligt hier. Ik ben klaargemaakt. Dus dat is alweer top. Ik heb een nieuwe lipstick getest. En ik heb ook een nieuwe mascara ben ik aan het testen. En nog meer leuk nieuws. Het paaskaartje van mijn moeder is gekomen. Die had een heel erg leuk kaartje gestuurd voor de Pasen deze. Super leuk. Heel leuk met die kuikentjes. Ja, een soort 3D kaartje. Die gaan we even neerzetten. En dat was ze natuurlijk bewust gedaan omdat je elkaar niet kunt opzoeken. En ik zie mijn moeder natuurlijk sowieso niet super vaak. Omdat dat... Als het geen corona is, is het ook lastig voor mij om mijn moeder te bezoeken. Omdat ik natuurlijk zelf niet over de straat durf. Dus ik ben altijd afhankelijk van iemand die mij dan ophaalt en meeneemt. Of dat zij een keer hier komt. Maar mijn moeder is super druk met werken. Dus die heeft daar ook heel weinig tijd voor. Daarnaast komt de zorg voor oma erbij.
Waar zij elke dag heen, of elke dag, zij gaat er nu. Op woensdag en zaterdag gaat zij er niet heen, want dan zorgen mijn oom en tante voor mijn oma, zeg maar. Zorgen. Dan maken, mijn moeder die maakt, zeg maar, dan gaat ze 's middags daar gewoon heen. Dan gaat ze wat gezellig wat drinken bij mijn oma. En dan maken we, moeder maakt eten voor oma. Omdat oma dat zelf niet kan. Dan gaat mijn moeder die kookt heel veel in voren, zeg maar. Als ze kookt, kookt ze meer. Dat doet ze dan in bakjes en dan kunnen ze dan gewoon opwarmen. Zodat mijn oma wel even goed gezond eten heeft. Maar ze niet altijd daar hoeft te koken, zeg maar. Doet ze ook best wel, hoor. Mijn moeder gaat ook wel daar koken. Dan eten ze daar gezellig. Maar mijn moeder vindt het ook soms wel lekker om gewoon thuis te eten. En mijn oma die valt, zeg maar, wel in de risicogroep ook van corona. Maar ja, zij kan niet buiten de hulp van de kinderen en de thuiszorg. Heet dat thuiszorg? Weet ik eigenlijk niet. Nou ja, verpleegsters en zo. Zusters noemen ze het. Nou ja, ik weet niet zo heel goed hoe ik het uit moet leggen aan jullie. Maar ja, zij heeft die hulp dus gewoon nodig. Dus daarom, ja, we zien elkaar niet zo heel veel, maar vind ik zo'n kaartje wel super leuk. En ik ben ook heel blij met mijn paas bolletje. Ik heb gisteravond naar de Passion gekeken. Ik vond het wel mooi gedaan. Ze hadden het nu gewoon gedaan. Johnny de Mol vertelde er wel live het verhaal. En dan lieten ze beelden zien van, ja, het was 10 jaar de Passion. Maar volgens mij, wat ik heb gezien, is het nog helemaal geen 10 jaar. Zou het volgend jaar 10 jaar zijn? Want volgens internet is het in 2011 begonnen. Voor mij was het wel mooi om te zien, omdat ik niet alle Passions ken. Ik kijk het pas 1 jaar of 2, 3. Misschien korter, ja. Ik weet het niet precies, maar ik heb het niet vanaf het begin gezien. En nu zaten er heel veel beelden in die ik dus nog niet kende. Dus voor mij was dat wel interessant of mooi om te zien, omdat ik niet alles kende. Daarna heb ik gewoon Gossip Girl gekeken en Oogappels. Dat was ook weer heel erg mooi. Geniet ik nog steeds van. Het volgende probleem is wel dat ik hele zere voeten heb. En dat komt omdat ik echt weer een laag eelt heb tot en met. Ik ben er ook sinds kort achtergekomen dat ik dat dus van mijn vader heb. Want die heeft er dus ook last van. Mijn moeder heeft ook wel last van eelt, maar volgens mij in mindere mate. Maar ik heb er zoveel last van. Het doet gewoon echt pijn. En dan lig ik in bed en dan voel ik dat hoe ruw het is. En dat, oh, dat voelt helemaal niet fijn aan. Dus dat wil ik zo even gaan veilen. Daarnaast heb ik een likdoren. En dat is even een ander probleem. Die kan ik zelf niet weghalen. Het doet ook zeer, want hij zit echt op mijn kleine teen. Ik voel die druk ook. Maar daar heb je de speciale pleisters voor. En die heb ik natuurlijk niet in huis. Dus mocht ik eventueel volgende week boodschappen gaan doen. En er is plek om even naar het kruidvat pleisters te halen, kan ik dat doen. Ik moet zo wel even de camera opladen, zie ik. Want ik zie dat ik nog maar 1 streepje batterij heb. Voor de rest is de planning dat ik eigenlijk even deze lade wil omgooien. Kijk, daaronder in die lade heb ik allemaal doosjes zitten van camera en laptop en telefoon en dat soort dingen. En eigenlijk kunnen die gewoon naar boven. Ga ik in die laag ga ik mijn fotospullen leggen. Ik ga jullie proberen erbij te zetten. Mocht het met de camera niet lukken, dan zal ik het even per telefoon doen. Omdat ik het wel even leuk vind om te vloggen. Maar omdat nu mijn camera leeg is. Ik ga nu even stofzuigen en mijn voeten eens eventjes doen. En dan ga ik in ieder geval even de camera of de batterij op de oplader leggen. En dan gaan we even kijken of die straks wat voller is. Zodat ik wat kan vloggen voor jullie. Lades zijn klaar. Ik heb hier in deze la nu vooral mijn zwemkleding liggen. Ik kan hier nog wat ondergoed bij, wat dus niet meer in de bovenste lade past. En hier zitten dus nu alle sokken. En deze la heb ik nu dus alle fotospullen. Dus, ik ben wel tevreden. Ik ga nu even bullet journalen.
er al eentje te miauwen. Mijn voeten zijn geraspt. Voelt ook wel weer heel fijn. Het is nog niet je van het. Maar ah, het is in ieder geval beter dan wat het was. Ik zal even met Birdjourney erbij zitten. Ik denk dat ik nog wel wat erbij over heb. Dus ja, dat gaan we nu maar even doen. Dan zijn we weer productief geweest vandaag alweer. De batterij van de camera was leeg, wat al een beetje te verwachten was. Vandaar dat ik die ook niet heel lang heb bij kunnen zetten met bullet journalen. Maar het was verder ook niet heel interessant hoor. Ik moet zeggen dat die lipstick heel goed blijft zitten. Dat is wel een toppetje. Ik ben eigenlijk best wel tevreden over vandaag. Ik ben heel erg blij dat die kasten zijn omgegooid. Alleen dat ondergrond moet ik dan nog doen. Maar dat kan van het weekend wel. Stapje voor stapje alles doen. Niet alles in één keer. Vol gas. Maar ik ben in ieder geval blij dat die kast zover is omgegooid. Dus dat vind ik wel fijn. Het was alleen een beetje vervelend. Mijn draadloze oordopjes die krijg ik niet aan de gang. Dus ik weet niet wat er mee aan de hand is. Moet ik even naar kijken. Want ik wou ze gebruiken. Omdat eigenlijk mijn boxje leeg was. En ik vind het altijd lekker om mijn muziekje aan te hebben. Ik vind het drama om met een draadje te lopen. Maar goed. Verder wel lekker productief geweest. Vanavond wil ik even wat dingen terugkijken. Ik wil de tv-kantine even terugkijken. Die heb ik opgenomen. Dat was de making-of. Dat vind ik ook altijd wel leuk om te zien. Hoe ze dan worden getransformeerd tot degene die ze gaan imiteren. Dat vind ik altijd wel heel leuk om te zien. Ik denk dat ik nog even gestalkt ga terugkijken. Dat had ik ook opgenomen. Ik heb ook nog meester Frank Visser opgenomen. Dat kan morgenavond wel kijken. Want heb je ook niet zo heel erg veel op televisie. En je hebt vanavond dus een nieuw programma. Dat is met kinderen. Ik weet niet precies hoe het heet. Ik kan het nu niet nakijken omdat ik ze met de telefoon even vlog. Maar dat is een programma dat kinderen televisie gaan kijken. En die gaan dan hun mening geven over de programma's. Kom maar muis! Dat lijkt me echt hilarisch. Want ze hebben ooit een soort gelijkprogramma gehad op RTL 4. Dat was dan met gezinnen en ook oudere mensen die gingen kijken. Dat was ook echt super leuk. Maar dit is dus echt puur met kinderen. Dus dat lijkt me wel heel erg leuk om te gaan kijken. Nu ga ik nog even lekker relaxen. Straks douchen en eten. En ja, natuurlijk geen goede tijden vanavond. Dus kan ik mooi even wat andere programma's terugkijken. Vanavond even de video in elkaar zetten voor morgen. Blogbericht schrijven. En uiteraard kijk ik Oogappels en ook weer Gossip Girl. Dus dat wordt verder mijn avond niet heel bijzonder. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien. Want ik ga nu verder niks meer doen wat spannend is. Of wat interessant is voor jullie. Dus nou, ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is 11 april. Ik ben klaargemaakt. Gisteravond heb ik gekeken naar Gestalkt. Dat was ook weer een hele bijzondere uitzending. Deze mevrouw die werd nu voor de tweede keer gestalkt. Die was al eerder gestalkt geweest. En nu had ze dus weer een ex die haar stalkte. Hij had het ook al eerder gedaan. Alleen dat wist hij helemaal niet. Want hij had eerst een hele grote mond op haar ex. Want dat doe je toch niet, stalken. En uiteindelijk was hij dus zelf ook een stalker. Dat ging ook zover dat zij op een gegeven moment zelfs niet meer in haar eigen huis kon blijven wonen. Dus ze moest op een onderduikadres zitten. Uiteindelijk hebben ze die man geconfronteerd. Hij is toen op een gegeven moment ook veroordeeld. Alleen dat maakte die man ook heel weinig uit, want hij deed het gewoon net zo hard weer eigenlijk. Toen echt aan het einde was het wel rustig. Toen kon ze weer gelukkig in haar eigen huis zitten. Nou, dat was dus wel mooi dat dat kon. Daarna heb ik naar de tv-kantine gekeken. Dat was de making-of. Was op zich wel leuk. Maar en wat bloopers. Maar ik vind de gewone uitzendingen vaak wel leuker. Maar ja, dit was ook de laatste. En ik heb dus naar die kinderen gekeken. Ik weet even niet hoe het heet. Ik kan even kijken of ik het... Kijkbuiskinderen volgens mij heette het.
ging in ieder geval over kinderen die gingen dus televisie kijken en die gaven dus hun mening erover. Ze keken naar een stukje naar Chateau Meiland, Mindfuck, Heel Holland Bakt. Ja, dan konden hun zeg maar daar een beetje hun mening over geven. En ook een programma dat was met hele sterke mannen. Die moesten dan hele zware tegels tillen en een vrachtwagen naar voren trekken. Dat vonden ze toch wat minder leuk. Maar het was wel even leuk om te zien. Ik heb nog naar Gossip Girl gekeken en ook nog naar Oogappels. Ik ben nu even nog aan het relaxen. En ik heb gisteravond de video in elkaar gezet, die ook al online staat. En ik heb een blogbericht geschreven, dus het was een productieve avond. Vandaag moet ik sowieso even mijn kwasten wassen, even stofzuigen. En ik moet boven eventjes mijn boodschappenrek opnieuw inrichten, want die stond gisteravond ineens heel wankel, waardoor er allerlei spullen van afvielen. Dus ik moet even kijken hoe dat kan en dat eventjes fixen eigenlijk. En dan weer even opnieuw inruimen. Dus ja, dat soort dingetjes eigenlijk. Verder niet een hele bijzondere dag. Ik zal jullie bij de kwasten wassen en er wel even bij zitten. Ik denk dat ik ook nog ga willen journalen. Maar boven sowieso niet, want het is gewoon zo. Ten eerste, ik schaam me eigenlijk heel erg goed bovenuit zitten. En ten tweede vind ik het gewoon heel erg onhandig. Ik hoor buiten allerlei geluiden. Ze waren vanochtend al iets aan het afbreken. Ik heb gezien dat hier iemand gaat verhuizen, want die heeft een hele overkapping hebben ze afgebroken. En verderop Zuid-Bij hebben allerlei zand gestort. Ik weet niet wat ze allemaal aan het doen zijn. Ik heb ook weer niet zo lekker geslapen, want ik heb weer heel erg gedroomd. Ik heb wel mijn boek uit. En ik had het idee dat ik daar toch wel dingen van in mijn droom ook meenam. Want dat was weer zo'n... Ja, ik heb dus in de laatste video waar ik de boekbesprekingen in deed, vertelde ik over een soort maffia-reeks. En die had ik dus helemaal uitgelezen. Toen bleek er dus toch nog één deel te zijn. En ik wilde dan toch wel weten hoe het afliep. Ondanks dat het niet helemaal mijn genre was. Klinkt heel raar. Maar die heb ik nu uit. Ik zal jullie nog dat hoentje laten zien wat ik had afgemaakt in dat spelletje. Nou, konden jullie donderdag al zien dat dat dus niet wilde. Dat hij dus niet wilde openen. Toen moest ik hem opnieuw installeren. En toen moest ik ook de hond weer helemaal opnieuw maken. Want ik had heel dom nog geen account aangemaakt. Inmiddels heb ik een account aangemaakt. Ik ben dan wel weer redelijk ver met het hondje. Maar dan houden jullie het nog even te goed waar hij af is. Maar ik weet dus niet of dat nog in deze weekvlog gaat lukken. Ik ben er al wel ver mee. Ik zal even laten zien hoe hij er nu uitziet. Ik heb nu een andere tactiek. Ik doe het nu zeg maar echt rand voor rand. Ik zal hem even openen. Ik zal even de camera draaien. Kijk, ik heb hem nu zo ver af weer. Maar ik was dus eigenlijk al met de tijd begonnen. Maar die ga ik dus nog verder afmaken. En ik was dus eigenlijk al begonnen met deze. Maar ja, omdat ik dus eerst het hondje weer opnieuw moest maken, dacht ik, ga ik hem opnieuw maken. Ik ga nu even stofzuigen en me dan eventjes naar boven begeven. En dan ga ik jullie met kwasten wassen en jullie journal er eventjes bij zetten. Thank you.
Zo, ik heb weer even opgeruimd. Ik had allereerst even wat knipsels uit folders geknipt. Ik hou heel vaak folders apart als ik dan iets zie waarvan ik denk, oh, dat kan ik bijvoorbeeld gebruiken in mijn bullet journal. Leg ik dat op een stapeltje. Maar het stapeltje was inmiddels zo hoog. Dus ik dacht, laat ik dat eerst maar eens even uitknippen. Dan kunnen die folders weg. En daarna heb ik wel iets in mijn bullet journal gedaan, maar dat was niet superveel. Ik was proberen een reuzengat te tekenen. Dat ging niet helemaal van een leien dakje, maar ga ik van de week wel weer even opnieuw proberen. Mijn krassen zijn in ieder geval schoon. Ik heb boven wel iets gedaan, maar ik ben niet tevreden. Het is toch wel lastig omdat je niet zo heel veel licht hebt boven. En ik zag op een gegeven moment door de bomen het bos niet meer. Ik heb ook heel erg last van spierpijn. Zowel in mijn rug als in mijn benen. Gisteravond ook. Ik had op een gegeven moment afgewassen. Ik was zo blij dat ik de bank op kon. Omdat ik gewoon mijn spieren niet meer voelde. Of ja, ik voelde ze juist te erg. Dat moet ik zeggen. Ik heb eventjes ook deze la nog ingeruimd. Ik heb nu zeg maar nog een la met ondergoed. Dus dat ziet er dus zo uit nu. Niet heel bijzonder. Er liggen ook bikinis die ik nooit gebruik. Maar hé, ze liggen er wel. Dus dat is nu ook allemaal netjes. En nu ga ik ook even niks meer doen. Nog even lekker relaxen. Ja, vanavond weet ik eigenlijk nog niet wat ik ga kijken. Ik ga sowieso oogappels kijken in Gossip Girl. Maar ik weet verder niet of dat er nog iets is wat heel erg leuk is. Je hebt wel Kaal van Hond, het is herhaling. Je hebt een nieuw programma met Lego, maar ik weet ook niet of dat me ligt. Maar ik ga sowieso ook even Meester Frank Visser terugkijken, want die had ik opgenomen. En misschien nog even wat aan de vlog doen alvast. Ik moet even kijken, want ik moet eigenlijk woensdag heel dringend mijn haar verven. Ik weet niet of je het kan zien, maar het ziet er echt niet meer uit. Het is echt verschrikkelijk. Straks even lekker mijn nagellak eraf halen. Dan straks even het overige vleesgewas voor de gourmetten morgen uithalen. Dan is dat ook klaar. En dat wordt eigenlijk gewoon een beetje een rustig avondje. Maar dikke prima. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien. Want ik ga nu verder niks meer doen. En de katten hier zijn heel erg speels. Dus ik zou zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zondag. Het is 12 april. Ik zit even op de bank. Vandaag moet ik eigenlijk gewoon even mijn foto's maken. Ik ga vanavond dus gourmetten, dus eigenlijk niet heel veel. Ik had wel weer gespuugd, dus dat ligt op de grond. Dus daar heb ik nu een dingetje liggen. En het is Pasen natuurlijk. Niet heel bijzonder, maar eigenlijk zou ik nu op de Zwarte Markt zijn als er geen corona was. Dat hadden we eigenlijk afgesproken, maar dat kon dus niet vanwege corona. Dus vandaar dat ik gewoon thuis ben. Gisteravond heb ik gekeken naar Kaal van Holland. Dat was wel leuk, want ik kende deze aflevering nog niet. Ik heb deze toen gemist en ik weet eigenlijk niet waarom. Ik denk dat het misschien met het Songfestival was. Ik weet het niet precies, maar ik heb het in ieder geval niet gezien. Dus het was wel leuk dat ik hem nu, dat ik deze nog niet kende. Daarna heb ik naar Meester Frank Visser gekeken. Oh, sorry hoor. En ik heb nog even hard in actie gekeken. Het staat hier helemaal in teken ook van corona. Het is echt recent opgenomen. Ze ging bijvoorbeeld iemand helpen van die een voedselbank heeft. Dat ze voldoende verse fruit en ook fruit en groenten. En ook nu vlees. En ze hadden wat frisdrank en snoepjes. Ook dat mensen dus wat extra's hadden voor Pasen. Instelling waar mensen woonden die dus niet thuis woonden, dus die een handicap hebben. En die jongen die was oom geworden. Maar ja, die kon dus nu niet naar zijn neefje toe. En ze hadden eigenlijk niet genoeg tablets, dus videobellen ging ook niet. Toen had ze 50 tablets geregeld. Ik hoop ook echt dat er dan eigenlijk minder dan 50 mensen wonen, dat ze allemaal een tablet konden hebben. Want dat ging dan weer zo snel als er een paar zijn die geen tablet hebben. Maar dat werd niet echt duidelijk. Dus dat heb ik gekeken en ik heb nog naar oogappels gekeken en naar Gossip Girl. Dus dat was wel leuk. Ik ga zo even stofzuigen, straks even mijn fotootje doen. Verder niet heel veel bijzonders vandaag. Het is wel zonnig, het is wel iets minder zonnig als de afgelopen dagen. Vind ik niet zo erg, omdat het hier nu best wel warm is natuurlijk. Ik heb nog even mijn spelletje net gedaan, even heyday. Maar verder ook niet
heel veel bijzonders. Dus ik ga zo. Ik zal zo even een spiegel opruimen. Dan zal ik even stofzuigen. Nagellak is er af. Vanavond even een nieuw kleurtje opdoen. Tenen heb ik al wel gedaan. Ik heb er nu wel weer een mooi kleurtje. Want ik heb echt heel erg last van die kalknagels, zeg maar. Heb ik daar wel een pen voor gehad. Maar je moet dat blijven doen. En dan gaan die plekken wel weg. Maar ze komen daarna net zo hard weer terug. Dus ja, nu heb ik eigenlijk gewoon zoiets van, ik gooi er nu gewoon een kleurtje overheen. Niet dat iemand anders mijn voeten ziet. Maar ik vind het zelf ook niet echt, voor mezelf ook niet echt een fris gezicht. Dus ja, vandaar dat ik ook gewoon eigenlijk winter en in de zomer. Nu, het is nog geen eens zomer, maar... Nou ja, eigenlijk het hele jaar door mijn nagels gewoon ook op mijn tenen lak. Heel veel mensen doen bijvoorbeeld alleen in de zomer als ze slippertjes of sandaaltjes dragen. Maar ik doe het eigenlijk gewoon het hele jaar door. Dus dat. Ik ga eventjes stofzuigen. Ga ik even kijken waar ik ga fotograferen. Oh, ik ben nog moe. Ik heb weer niet zo goed geslapen. Ik had weer gedroomd. Dus dat was minder. En dan ga ik even kijken wat ik verder nog ga doen. Maar niet zo heel veel, denk ik. Want ja, het is zondag. En op zondag heb ik meestal wel een, ik doe niet veel dag, dus vandaar. Mijn muis is trouwens wel een superheld van de dag. Niet. Mijn muis durft wel op mijn keukenkastje, maar dan durft ze niet meer af. Dus ik hoor op een gegeven moment hoor ik een beetje gebonk. En ik denk, oh, even kijken, want een tijdje zit op school. Even kijken bij muis. Ja hoor, muis zat weer op het keukenkastje. Maar dan durft ze dus niet meer af. Ze gaat dus, ze stapt eigenlijk, ja, hoe ze erop komt weet ik niet, want ze doet dat als ik het niet zie. Dus dat, ze durft wel te staan op het plankje, zeg maar, wat ik in mijn keuken heb hangen. Net naast de keukenkastjes waar ik wat spullen op heb staan, maar dan durft ze niet meer af. Dus dan moet ik op de stoel staan om haar te pakken. Dat vindt ze natuurlijk ook doodeng, want ja, je zweeft een beetje door de lucht. Maar ja, dat is wel de enige manier hoe ik muis eraf krijg. Want dan zit ze de hele dag boven op het keukenkastje, dat is ook niet de bedoeling. Maar nu zit ze hier zo. De muis zit daar. Hier zit Nicky en Tijger. Hallo. Oh, je kwam ook even in beeld. Oh, nu ben je heel groot in beeld, vriend. Die zit hier bij mij. Die is een beetje hangerig. Die wil de hele tijd knuffelen. S'avonds ook. Zit de hele tijd op schoot. Soms wel vervelend, want ik doe s'avonds heel veel laptopwerk. En dan zit ik achter de laptop. En dan wil ik foto's bewerken of ik wil een artikel schrijven. Maar ze gaat altijd bij mij aan de rechterkant liggen. En ik vind het heel gezellig dat ze bij me zit. Maar ik heb liever dat je alleen gaat zitten, hè? Want dan kan ik wat doen. Ja, aan rechts kan ik niet. Maar als jij aan rechts gaat zitten, dan pak je mijn arm. Want ze pakt mijn arm vast, want die wil ze vasthouden. Maar dan kan ik niet zoveel. Want ik ben heel erg afhankelijk van mijn rechterarm. Ik kan het links niet zo heel veel. Dus dat is echt vervelend, hè? Moeten we even wat veranderen, hè? Nathalie vond het trouwens gek dat ik met mijn katten praatte. Nou ja, ze zei, je bent niet de enige. Ze, volgens mij praat ze ook wel tegen de katten. Dus echt gek vond ze het niet. Maar ze zei wel, ja, zit je nou tegen je katten te praten? Maar ik praat eigenlijk altijd met ze. Ik weet niet of jullie dat herkennen. Als jullie ook alleen zijn en misschien huisdieren hebben, dat je met je huisdieren gaat praten. Ze zeggen niks. Ja, een keer een miauwtje. Maar dat is het dan ook. Maar ze gaat nu lekker liggen, hè? Lekker op de bank. De kleden. Goed, ik ga maar eens even wat doen. Ik denk trouwens niet dat ik vandaag echt jullie ergens bij ga zetten. Omdat ik gewoon ook eventjes een beetje snel overal doorheen wil. Maar ja, zijn jullie gewend op zondag dus. Zo, ik heb voor een groot deel de keuken schoongemaakt. Ik heb hier bovenop allemaal schone kranten gelegd. Heel veel weggegooid. Dit kastje is gereorganiseerd. Die is ook weer schoon. Deze is schoon. Dit is schoon. Zelfs dit ding is schoon. Die was gewoon helemaal geel. Ik wist niet dat die wit was. Dus die heb ik ook helemaal schoongemaakt. Dit is allemaal lekker schoon. En nu ga ik even wat uit foto's uit zoeken om te gaan, producten uit zoeken om te gaan fotograferen. En dan ben ik lekker bezig geweest. Ja, het kriebelde al een tijdje die keuken. Ik doe hem elke keer wel, maar ik dacht, nou, nu in de grond, dus ik ben gewoon even op de stoel gaan staan. Heb ik bovenop mijn keukenkastje hem afgenomen. Lagen wat dingen op die weg konden, heb ik weggegooid. Suiker aangevuld, mijn koffiepads aangevuld, dat soort dingen. Ja, dat was wel even lekker. Eventjes met de ruigebol er doorheen geweest. Het was wel even prettig om dat schoon te maken. Maar ik schrok gewoon van dat ding. Eigenlijk moet ik hem een keer afhalen en in een sopje leggen. Maar ik weet niet of dat, hoe dat precies zit. Moet ik eigenlijk even op Google kijken. Of YouTube of zo. Want ja, ik durf hem niet zomaar uit te trekken. En dat hij het straks niet meer doet. Maar in ieder geval weer mooi dit. En dat maakt me blij. Goed, ik ga nu even foto's uitzoeken. Of producten uitzoeken om foto's van te maken. Zo, ik heb al even de raclette grill naar beneden gehaald. En de tafelkleed.
Ik heb nu alles verder klaar. De foto's zijn klaar. Dan kan ik nu nog even lekker relaxen. En dan kan ik straks de spullen klaarzetten. En dan kan ik gourmetten. Dus dat zal ik jullie nog wel even laten zien. De foto's gingen op zich wel goed. Alleen de katten zijn de hele middag al vervelend. Miauwen. Aandacht willen. Zeuren om eten. Nu hebben ze net gegeten. Nu zijn ze stil. Maar dat was even niet te doen. Maar goed. Het is even niet anders. Ik ga eventjes nu nog lekker relaxen. En dan zal ik jullie straks even laten zien als mijn tafel gedekt is voor het gourmetten. Zo, alles staat nu klaar voor de gourmet. En het is even dat de plaat goed warm is en dan kan ik gaan eten. Ik zie alleen dat ik nog geen bestek heb. Dat is toch wel handig. Even klaar met het raampje open. En afzuigen aan. Zodat het niet zo erg steent. Maar, nou ja, goed. Dan kan ik zo meteen gaan eten. Dus, ja, dit is mijn paasdiner voor eerste paasdag. Ik heb er wel te veel voor één, maar ja, goed. Dat hou je toch altijd een beetje. Dus, ja, zo ziet het er nu uit. Zo, ik heb inmiddels lekker gegeten en ook alles alweer opgeruimd. Ik heb de afwas al klaar, dus dat is allemaal top. Ik ga nu even lekker onder de douche. En dan ben ik klaar voor weet ik veel. Dat ga ik meespelen en daarna kijk ik het meisje van plezier. Vanavond kijk ik nog naar Gossip Girl en naar Rex. En ik moet nog wat dingen doen voor mijn blog, dus wat foto's bewerken. Dus dat is eigenlijk een beetje mijn planning. Ik heb heerlijk gegeten, maar je bent wel sneller klaar in je eentje. Maar dat geeft niet. Ik denk dat je een uurtje bezig bent. Ik denk als je toch met meerdere doet, dat je ondertussen een beetje kletst. Dan moet je de plaat natuurlijk delen met meerdere mensen. Maar ja, goed, omdat ik het in mijn eentje doe, ben ik gewoon sneller klaar. Maar goed, alles is in ieder geval weer lekker weg. Ik wacht even tot de plaat helemaal is afgekoeld. Dan kan die terug de doos in en dan kan die weer netjes naar boven. Dus ja, dat was allemaal heel lekker. Ik ga jullie dan in ieder geval morgen weer zien. Want ik ga niet verder niks meer doen dan even heerlijk onder de douche. Want ik ben ook wel helemaal naar de gourmet. Dus dat ga ik nu even lekker doen. En dan straks lekker tv kijken. Dus ik zie jullie morgen weer. Een hele goede middag op deze maandag. Het is 13 april, oftewel tweede paasdag. Ik ben weer lekker klaargemaakt en het voelt echt even fijn. Ik had zo'n rood hoofd van het slapen, omdat ik weer zo verschrikkelijk heb geslapen. Nachtmerries, je kon niet slapen eerst. Nou, toen ben ik in de nachtmerries beland. Het was weer allemaal gezellig. Ik werd zo gedesoriënteerd wakker dat ik niet eens meer wist welke dag het was. Even nadenken, welke dag is het? Oh ja, het is maandag. Gelukkig kwam ik er zelf uit zonder dat ik mijn telefoon nodig had. Dat is dan wel weer positief. Mijn lipstick past bij mijn nagellak. Ik heb dus gisteren mijn nagels gedaan. Dit kleurtje. Ik zal het hier gelijk laten zien. Dit is de laatste uit de This Is Me line die ik heb. Dit is de kleur 10 Naughty. En ja, die past dus bij de lipstick. Die heb ik ook op. Dus dat is allemaal top. Gisteravond heb ik meegespeeld met weet ik veel. Het was echt drama. Ik begon lekker. Maar ten eerste, ik werd steeds uit de app gekikt. Ik moest hem elke keer opnieuw verbinden, waardoor je dus soms vragen misliep. Ten tweede, later werd het gewoon erg moeilijk. Dingen die ik gewoon echt totaal niet wist. En normaal kan ik ook altijd dan een beetje overleggen met mijn moeder en met Nathalie. Maar die speelde dit keer niet mee. Dus mijn moeder vroeg op een gegeven moment, hoe gaat het bij weet ik veel? Ik zeg, ja, niet echt lekker. Ik zeg, want elke keer word ik uit die app gekikt. Het is echt zo vervelend. En ik weet dus niet of andere mensen dit ook hebben gehad. Omdat ik dus nu met niemand heb kunnen overleggen en jullie hier ook last van. Ik had normaal iemand die ook wel meespeelde, maar die deed het nu even niet. Die was er even klaar mee. Dus, dat is niet gelukt. Dat was niet echt lekker. Daarna heb ik Meisje van Plezier gekeken. Was een hele spannende aflevering. Was ook de laatste, weet ik veel trouwens ook. Laatste aflevering. Het draait natuurlijk om de escort service. Nadine is eigenlijk in seizoen 1 is ze eerst begonnen bij een oude vriendin van haar. En daarna is zij dus voor haarzelf begonnen omdat die diensten die vriendin aanbood niet echt bevielen. Dus ze is dus voor haarzelf begonnen. Nou, dat ging allemaal eigenlijk niet eerst van een leien dakje. Maar uiteindelijk had ze wel een mooi imperium opgebouwd. Maar ze werd steeds bedreigd door die oude vriendin omdat zij dus concurrentie zag. Dus zij werd elke keer bedreigd door die vriendin en het ging allemaal niet lekker. Zij heeft op een gegeven moment, ik laat gewoon mijn telefoon vallen, heeft zij zelfs een soort privé detective, ja ik weet niet of detective, maar iemand die hun in de gaten hield, heeft ze ingeschakeld. Die was overal.
Ze had ook een hele goede vriend. Dat was eigenlijk een gezamenlijke vriend van zowel haar ex als haar. Maar zij heeft daar op een gegeven moment een relatie mee gekregen. Maar dat ging dus eigenlijk niet goed. Omdat hij het heel slecht trok dat zij dat escortwerk deed. Nou, dat snap ik ook wel. Ik denk dat geen enkele man het leuk zou vinden als zijn vriendin dat deed. Toen zijn ze eerst als vrienden uit elkaar gegaan. Hebben ze een kantoor gedeeld. Dat ging op een gegeven moment ook niet meer. Zij heeft een ander kantoor gezocht. En ze waren nu echt vijanden. En die kerel die Nadine dus had ingeschakeld en mensen in de gaten hield, die heeft die Sander dus helemaal in elkaar geslagen. Die lag echt een paar dagen in het ziekenhuis. Alles aan het gezicht was kapot. Maar hij was echt wel klaar nu met haar. En hij stond ook eigenlijk op het punt om het de familie te vertellen. Want haar zus was inmiddels ook op de hoogte. Haar dochter was geslaagd voor haar examen. Ze hadden examenuitreiking. En op dat moment had zij dus een klus. Ze hebben dus aangifte gedaan ook tegen die oude vriendin. Ik weet haar naam even niet meer. En hij was ook zo moeilijk dat hij niet is blijven hangen. En ik hem waarschijnlijk niet eens zou kunnen uitspreken. Dus aangifte gedaan. Ze zouden haar oppakken, want ze hadden al meer aangiftes lopen. Die Holly May Brood, zeg maar, die was eerst, die werkte dus voor die oude vriendin. Die is uiteindelijk weer bij Nadine teruggekomen naar een heleboel gedoe. Maar hun hadden dus een feest op een boot. En Nadine zou eerst alles gewoon doen. En daarna zou Holly May de dienst van haar overnemen, zodat zij naar de uitreiking kon van haar dochter. Maar zij kwam maar niet, die Holly May. En ze was aan het wachten en bellen. En waar blijf je nou? Ze nam niet op. Nee, want die oude vriendin die zat ineens in haar huis. En wat er met haar is gebeurd, weten we niet. En zij is naar die school gegaan met een pistool, omdat zij eigenlijk een... die familie wilde gaan vertellen wat Nadine dus deed. Maar haar zus, de zus van Nadine, zou haar tegenhouden. En Sander ziet, die is daar ook, die ziet dat ze een pistool trekt. Die springt daartussen en hij wordt neergeschoten. Nou, dat was het. Daar konden we het mee doen. Maar ik ga zo even verder filmen met mijn telefoon, want mijn kaartje is vol. Ik had mijn kaartje moeten legen, maar dat ben ik gisteravond vergeten. Dus ik ga zo even de beelden importeren en hem dan legen. Zodat ik straks verder gewoon kan filmen met de camera, want dat is beter. Maar goed, dat was dus het einde. Er komt wel seizoen 3 aan, dus ik ben heel benieuwd hoe dat verder afloopt. Maar dat zal een tijdje duren, want het moet waarschijnlijk allemaal nog opgenomen worden. Nu liggen opnames sowieso stil, corona, we kennen het allemaal wel. Dus dat was heel spannend. Daarna ging ik Netflixen. Nou, dat was hartstikke leuk. Ik ging Gossip Girl kijken, ik zit lekker te kijken. Springt muizen ineens op mijn afstandsbediening. En wat doet die kat? Ze schakelt gewoon de ondertiteling uit van Netflix. Dus ik zat te kijken en ik... Waar is mijn ondertiteling gebleven dan? Ja, toen ging ik in de instelling kijken wat even een zoekopdracht was. Want ik heb het toen maar tijd, toen ik ging Netflix, heb ik ondertiteling ingeschakeld. Maar mij had hem dus uitgezet. Ik had de ondertiteling maar aangezet. Toen kon ik weer verder kijken, dus dat was fijn. Maar muis is deze week wel echt van de streek. Ten eerste of dat keukenkastje klimmen waar ze ook niet meer vanaf kon. Nou, ten tweede bij Netflix ondertiteling uitzetten, hè, muis. Dat was niet zo leuk, hè? Ja, kom er maar even bij. Kom er eventjes... Ja, dat deed jij, hè? Die Netflix ondertiteling uitzetten. Gekke poes. Dus nou ja, dat was dat. Daarna heb ik Rex gekeken. Dus dat was verder mijn avond. Ik ga zo even stofzuigen en een video alvast opnemen. Ik ga nu niet een spelletjesvideo doen, want dat kost eventjes wat tijd. Dat probeer ik volgende week te doen. Ik heb ook nog niet gehoord of jullie het heel erg leuk vonden trouwens. Maar die wil ik dan volgende week doen. Ik ga nu even de nieuwe producten van Catrice opnemen. Want dat is ook alweer een tijdje. Het ligt er ook alweer eventjes. Dus ga ik nu even die video opnemen. En dan probeer ik volgende week die spelletjes te doen. Daar wil ik ook bepaalde beelden bij invoegen. En ik moet eventjes goed onderzoeken hoe dat werkt. En daarna ga ik even bulletjournalen. Dus dat is voor nu de planning. Het eigenlijk oogje gaat steeds beter. Ik heb straks weer wat troep weggehaald. Ze zit nu even op tafel, hè. Maar die wil s'avonds ook heel graag aan. Dat zit de hele dag bij me. Dus ik heb prima. Goed, ik ga even stofzuigen en de video opnemen. En mijn kaartje uiteraard legen. Zo, de video staat erop. Ik heb de laatste tijd wel een beetje moeilijk met het scherpstellen. Dus ik hoop dat het gelukt is. Anders moet hij van de week alsnog opnieuw. Maar dan moet ik even nakijken. Zie je, mijn moeder zegt er weer steeds tegenaan. Daar word ik ook zo gek van. Als hij elke keer als ik ga filmen, gaat Siri praten. Echt super irritant. Ik ga even de spullen naar boven brengen. Dan ga ik even de spulletjes pakken voor het bullet journalen. Ga ik dat maar eventjes doen. En even muziekje aan. Kan ik nog even lekker knutselen. Ik heb het frisje dicht. Ik heb gewoon even mijn ding weer dicht. Want ik heb het gewoon koud. Het gaat me van het een naar het andere uit. Dus warm, koud, warm, koud. Het is echt niet te doen.
Maar goed, dat gaan we even doen. Hoe staat de temperatuur hier? 20,5. Hij is wel weer 1 graad gezakt. Dat is top. Maar goed, even opruimen en dan ga ik even wat spullen pakken. En dan gaan we maar eventjes spullen churnen. Zo, camera is leeg, dus die moet even op de oplader. Ik heb nog wel even lekker geknutseld, maar ja, gewoon lekker rustig aan. Het was gewoon fijn, beetje basic. Ik ga nu in ieder geval nog even lekker relaxen. Straks douchen en ik eet vanavond gewoon een grote schnitzel met frietjes. En dan heb ik een Vianetta'tje als toetje, want ik had twee van die minis gehaald. En dan had ik gisteren eentje van en vandaag. Ik ga nu verder ook niks meer doen. Even lekker relaxen. Vanavond kijk ik Kopen Zonder Kijken. Je hebt weer goede tijden. Kijk Chateau Meiland. En Rex en Gossip Girl. Dus verder niet een hele bijzondere dag. Ja, Pasen is ook niet eigenlijk heel bijzonder volgens mij. Tenzij je misschien heel erg gelovig bent. Dat Pasen een hele bijzondere betekenis heeft voor je. Maar voor mij is dat minder. Maar ik denk dat voor heel veel mensen ook gewoon lekker is een paar dagen vrij. Dus nou ja, goed. Het is in ieder geval... Ja, ik vind het ook altijd wel lekker als alles weer gewoon normaal is. Dus nou ja, dat eigenlijk. Wat ik nog wel eventjes wil laten zien is de hond die inmiddels af is. Want dat had ik jullie nog beloofd en nu denk ik eraan. Dan ga ik alleen even mijn telefoon draaien. Ja, hij is even aan het laden. Oh ja, dan heb ik weer muntjes. En dit is dus de hond geworden. Hij is nu compleet af. Ik ga hem even uitzoomen. Zo ziet het er dan uit. Ik ben dus nu met deze tijger bezig. Die wordt ook heel erg mooi, vind ik. Vind ik ook wel superleuk. Ja, dus dat eigenlijk. Ik ga nu in ieder geval even lekker relaxen. Ik zie jullie dan ook gewoon morgen weer. Want ik ga vanavond toch verder niks meer doen. Ik moet ook nog eventjes een blogbericht schrijven. Foto's zijn al klaar. Dus dat is allemaal top. En ik ga de camera opladen en even relaxen. En dan zie ik jullie morgen weer. Nu is Pasen eigenlijk alweer voorbij. Gaat ook snel weer zo'n dag. Ik zou zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze dinsdag. Het is 14 april. Je hoort het gemiauw op de achtergrond. Dat is tijgertje. Tijgertje is de laatste dagen heel erg miauwerig. Maar goed. Nee. Dat zie ik alweer gebeuren. Ze haalt continu uit naar Muis, naar Tijger, naar Mickey. Ik weet niet. Ze wil echt even de volledige aandacht. Niet doen. Kom. Ik ben in ieder geval lekker klaargemaakt. Kom maar erbij. Ben je ook even in beeld? Zeg maar hallo tegen de kijkers. Ja, zeg maar hallo. Nee, kan je niet, hè? Oh, nu kom je mooi in beeld. Nu zie je wel van mijn gezicht. Gisteravond heb ik gekeken naar Kijken Zonder Kopen. Hele mooie uitzending was dat. Er was een koppel... die wilde heel graag een huis, maar ik weet even niet meer waar. Het was ergens een beetje beneden in Nederland. Ik ben het alweer een beetje vergeten. Was leuk, was interessant. Heel mooi huis aangekocht. Ik vond het huis sowieso al wel mooi. Alleen de badkamer was echt verschrikkelijk klein.
Ze hadden dat in een soort nisje gemaakt en die man die kon er niet eens staan. Nou, dan is dat natuurlijk niet helemaal goed. Maar uiteindelijk hebben ze een hele mooie badkamer gemaakt. Ze hebben een stukje van een kamer erbij gepakt. Een hele mooie ruime douche erin, ook een bad erin. Dat was echt heel mooi gedaan. Mooie keuken erin. Dus dat huis was gewoon heel erg mooi geworden. Die mensen waren helemaal blij, want ze hadden ook net een kindje gekregen. Ze was hoogzwanger toen ze, zeg maar, of hoogzwanger, ze was zwanger toen ze zoektocht ingingen. En toen ze konden verhuizen was het kindje er al. Dus nou, superleuk. Daarna heb ik naar Chateau Meiland gekeken. Dat was ook weer hilarisch. Ik kan er toch wel van genieten. Gewoon, wat ik wel een beetje sneu vond, ze hebben dan, het is nu op televisie dat het plan is dat ze dus het chateau gaan verkopen. En ze gaan verhuizen naar Hengelo. En daar waren ook in de auto al allemaal dingen aan het zeggen. En ja, dan moet je zeggen keuken. En nou ja, dat soort dingen voor koken. Dat het dan meer de O wordt de E. Ja, en die Martini ging dat helemaal doen. Nou, dat was gewoon heel erg hilarisch. Ik heb weer gekeken naar Gossip Girl. Ik ben nu bij seizoen 2. En ik heb ook gekeken naar Rex. En als het goed is, verschijnt binnen nu en niet al te lange tijd Undercover. En daar heb ik heel veel zin in, want dat vond ik zo'n goede serie. Ja, je wordt moe, hè, van het gemiauw. Ja, dan ga je grappen. Dus daar heb ik ook wel heel veel zin in. Dus daar ben ik heel benieuwd naar. Nog wat foto's bewerkt. Ik heb een artikel online gezet, dus dat is allemaal top. Ik heb alleen nog niet weer aan de vlog gewerkt. Dus dat probeer ik vanavond nog even te doen. Maar dat was verder mijn avond. Lekker gegeten. Ja, schnitzel was niet helemaal je van het. Maar schnitzel bakken en ik, dat zijn gewoon niet zo'n hele goede combinatie. Ik vind dat heel erg lastig. Maar hij was niet overal even krokant. Dat was jammer. Het ijsje was lekker. Dus ik heb, nou ja, op zich was het dikke prima. Zometeen ga ik lekker hier de kattenbak doen. De douche en de gang. Ik ga even een wasje aanzetten. Ik moet even de kattengrip naar beneden halen. Dat is wel even een dingetje. Want naar boven brengen. Ja, dat heeft mijn vader gedaan, maar nu moet ik hem naar beneden krijgen. En dat is altijd even wat anders. Naar boven brengen gaat het wel, maar naar beneden is dan wat lastiger. Het zijn best wel zware zakken, maar dat gaan we gewoon eventjes doen. Dus ik ga nu gewoon even aan de gang. Des eerder ben ik over klaar. Ik heb verder ook niet heel veel te melden vandaag. Volgens mij zijn de cijfers al wel weer bekend. Daar ben ik wel even benieuwd naar. Volgens mij is er 122 overledenen en 210 ziekenhuisopnames. Maar op dinsdag zitten er dan ook, zeg maar, de cijfers bij van het weekend. Dus nou, op zich denk ik dat het niet dat het wel de goede kant op gaat. Afgelopen dagen waren het gelukkig ook een stuk minder mensen. Dus ik heb wel goede hoop erop dat het heel misschien toch, dat we volgende week toch wel te horen krijgen dat de maatregelen iets zullen versoepelen. Maar ja, we moeten het gewoon afwachten. Goed, ik ga eventjes mijn mouwtjes aandoen, want ik heb 3/4 mouw. Ik heb toch wel kippenvel, dus ik ga even mijn mouwen aan. Ik heb van die mouwtjes van AliExpress, dan ga ik een wasje aandoen en dan ga ik mijn dingen doen. En ik ga jullie proberen er gewoon bij te zetten voor zover dat lukt vandaag. Zo, ik ben klaar met alles. Hoe lekker is dat? Nee, het voelt echt heel fijn. Ik heb alles weer lekker schoon. Zelfs de tegeltjes van de douche heb ik eens even heel grondig gedaan. Zou misschien nog een keer wat beter kunnen, maar ik vind het altijd een beetje lastig helemaal, omdat je niet helemaal tot bovenaan komt.
Maar het is heerlijk schoon. Mijn gang is weer lekker schoon. De katten hebben weer een schone bak. Dus ik ben eigenlijk wel heel tevreden. Nou, je hebt kunnen zien dat ik de groente heb afgehaald. Dat was wel even een klein dingetje. Want de kattenbak was gewoon nog schoon. Maar de katten die hadden wel... ik heb zo'n matje liggen voor de kattenbak. En dat is eigenlijk ook waar de grietjes op kunnen. Ja, vaak gaat het er ook wel naast hoor. Maar nou ja, die heb ik dus neergelegd. En die klop ik dan altijd uit. En die klopte hem uit. En er kwam allemaal urine vanaf. Dus waarschijnlijk is het zo geweest dat er eentje op de kattenbak heeft gezeten. De ander moest nodig plassen. Toen dacht ik, nou dan ga ik maar op dat matje plassen. Nou, dat heb ik 10 keer liever dan dat ze op de bank natuurlijk doen. Dus dat vind ik niet zo erg. Weet je, dat matje kan ik even in de wasmachine doen. Dus daar ga ik ook niet boos om worden. Ik weet ook niet wie het heeft gedaan. Dus ik kan er verder ook niet boos om worden. Maar in ieder geval, ik heb hem weer. Ik heb hem nu klaar liggen even in de keuken. Want ik heb er nu al een was in zitten. En er kon. Ja, die draaide al. Dus zodra die was klaar is, gooi ik het matje er even in. En is die ook weer schoon. Weet je, geen probleem. Maar het was even schrikken en dan ruikt je hele gang gelijk naar de urine. Maar ik heb het even met een handdoek in ieder geval weggehaald. Gelijk in de wasmand gedaan. Overige grilletjes opgezogen. Toen lekker het wel doorheen. Dus je ruikt er niets meer van. Het is weer heerlijk fris. Vanavond kijk ik Cash or Trash. Laatste aflevering. En daarna ga ik de Datables kijken. En dat is best wel leuk. Want dat is echt heel lang niet op televisie geweest. Maar ze gaan nu een nieuw seizoen uitzenden. En dat zijn dus mensen die dus... wat hebben, dus dat kan zijn ook autisme, maar bijvoorbeeld ook het syndroom van Down. Die willen dan heel graag op date, maar ze vinden het lastig om de eerste stap te zetten. En daar worden ze dan bij begeleid. Dan gaat iemand voor hun op zoek naar iemand, naar een ander jongen of meisje die dan eventueel met hun op date zou kunnen, wat een klik kan zijn. Dus dat is weer heel schattig om te zien. Dus dat ga ik vanavond kijken. Daar vind ik ook wel, daar kan ik me ook wel verheugen. Dat vind ik wel echt een leuk programma. Ik kijk Gossip Girl en ik ga gewoon Rex kijken. Ik wil eigenlijk nog even kijken of ik met de vlog verder kan. Ik moet eigenlijk nog even een paar foto's opnieuw doen. Maar dat kan gewoon vanavond omdat het toch lang licht is. Dus dat is verder de planning. Dus ja, ik hoop eigenlijk nog eventjes een artikel te kunnen schrijven. Maar ik weet dus niet of het gaat lukken. Maar dat ga ik wel even zien. Ik ga nu in ieder geval nog even lekker relaxen. En straks douchen en eten. En verder niet zo heel veel meer doen. Ik ga bij deze ook de weekvlog afsluiten. Ik heb het hier de weekvlog de laatste tijd wel wat langer duren. Maar dat komt omdat je, ja, omdat je nu gewoon... Dat ik vlog veel meer. Ik weet niet. Ik heb gewoon echt de vibe te pakken. En nou ja. Soms zal het misschien dat je denkt van... Goh, het is wel heel lang. Ja, misschien vind je het leuk. Ik weet het niet. Maar ik probeer er rekening mee te houden. Voor nu wil ik je in ieder geval weer super bedanken voor het kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren. Dit kan er op het rondje met mijn gezicht te drukken en op mijn kanaal zelf. Daar kun je het belletje aanzetten en krijg je een melding zodra er een nieuwe video online komt. Vond je deze video leuk, doe dan even je duimpje omhoog. Bedankt voor het kijken en ik hoop je bij een volgende video weer te zien. Doeg!